Hey, moet je horen. Ik heb al bijna 30.000 volgers. Wauw, kikken man. Dat is echt te gek. Vet hè? Super vet. Rete cool. Echt kapot gaaf. Dat zijn echt gruwelijk veel volgers. Dit is gruwelijk hè? Hallo allemaal, Dutchies to be. Wat ontzettend gruwelijk en tof en cool en vet dat jullie er allemaal weer zijn. Deze video van vandaag wordt echt kicken. Let maar op. Het is vette shizzle vandaag. Want deze video wordt echt gruwelijk. Dus een goede keuze dat je deze onwijs leuke video gaat kijken. Misschien raad je het al. Deze video gaat vandaag over woordjes om jouw emotie of jouw enthousiasme te benadrukken. En meestal gebruik je misschien leuk of goed. En misschien zeg je dan heel leuk of erg leuk of heel erg goed. Maar we gebruiken als Nederlanders in de spreektaal ook heel veel andere soorten woordjes. En die gaan wij vandaag dus leren. Ja, dames en heren, we gaan vandaag een beetje straattaal leren. In deze video ga ik jullie voorbeelden geven met Youglish. En Youglish is een website waarop heel veel fragmenten zijn verzameld uit normale televisie, waarin normale mensen Nederlands spreken. En je vindt hier dus heel veel voorbeelden van echte Nederlandse spreektaal. Ik heb dus voor alle voorbeelden gezocht naar fragmenten, zodat je kunt zien hoe het wordt gebruikt en dat je het ook een keer van andere mensen kunt horen. We beginnen vandaag met cool. En cool gebruik je natuurlijk eigenlijk ook in het Engels. Laten we kijken naar een paar voorbeelden. Op een gegeven moment zei mijn zus tegen mij: Ronald, jouw leven is echt heel cool. Hè? Ik zei, ja, is echt heel cool. Hey, daar is Elmo. Cool. Op een schaal van 1 tot 10, hoe cool is deze baan dan? Deze baan is zeker een 10. Ja. Wat hebben we gezien? Jouw leven is echt heel cool. Hey, daar is Elmo. Wat cool. En op een schaal van 1 tot 10, hoe cool is deze baan? Mijn baan is op een schaal van 1 tot 10. Een 10, want mijn baan is super cool. Het tweede woord is gaaf. Gaaf betekent letterlijk intact of onbeschadigd. Bijvoorbeeld, je hebt een gave huid. Nou, ik niet. Ik heb geen gave huid. Kijk, ik heb rode vlekjes. Dus ik heb geen gave huid. Maar ik heb wel een gaaf gebit. Ja, intact. En ook mooi, vind ik zelf. Dus dat is de letterlijke betekenis van gaaf. Maar je kan het ook gebruiken om je enthousiasme te tonen. En dan betekent het great. We gaan weer kijken naar een paar voorbeelden. Ja, en hoe gaaf is het nou als jouw meubels terechtkomen in die winkels in Milaan? Een festival, dat geeft zoveel kick, zoveel power. Dat is gewoon gaaf om te doen. Hey, gaaf man. Nou, ik heb echt vandaag weer veel geleerd. De eerste was, hoe gaaf is het? Bla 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 bla. So, how great it is, or how great would it be? Hoe gaaf is het als, of het is een reactie. Hey, gaaf man. Wow, that's so cool. That's great man. De derde is te gek. Iets is te gek. Is it too crazy? Gek is toch crazy or weird. En te gek kun je eigenlijk ook op 2 manieren gebruiken. De eerste is een beetje negatief. Je kan bijvoorbeeld zeggen: dit kan gewoon niet. Dit is te gek. dit kan gewoon niet. Dit is te gek. You can't do this. This is not possible. You shouldn't do this. You can't do this. Zoiets. This is insane. Maar met een andere intonatie is het positief. Ja, dit is te gek hier. Moet je kijken. Kijk, hier kunnen we mooi een vuurtje maken. Yes! Ja, het is te gek hier. Moet je eens kijken. Yes, it's awesome here. Dit fragment ook. We gingen kijken naar de Foo Fighters. Ik weet niet of iemand die kent. Ja, gek. Love it. Love it. Ja, dat is te gek. Love it, love it, love it. En de laatste,
zitten nog 2 andere waar we ook naar gaan kijken. Hoe is het voor jou om hier te zijn? Ja, helemaal te gek. Echt, hoe kick is dat als je bedrijf gewoon zo'n vet feest neerzet? Dat is toch het vetste wat er is? Ja, helemaal te gek. Hoe kicken is het als jouw bedrijf zo'n vet feestje neerzet? We gaan kijken ook naar kicken en vet. En dat is toch super vet. Nou, de eerste is dus vet en super vet. Als je heel dik bent, dan ben je super vet. So then you're very fat. Maar meestal gebruiken we het om te zeggen hoe fantastisch we iets vinden. Bijvoorbeeld, ik vind dit nummer echt super vet. Ja man, wat een super vet nummer is dit. We gaan weer kijken naar een paar voorbeelden. Super vet. We gaan met de hele klas op musical kamp. Super vet. We gaan met de hele klas op kamp. Super vet. Creatieve content, vette shit maken. Ja, dat is de droom eigenlijk. Creatieve content en vette shit maken. Dus making creative content and amazing shit. En dat probeer ik ook. Ik probeer ook creatieve content en vette shit te maken. Nummer 5. Kicken. Dat zagen we al. En kicken is een soort van how great. Bijvoorbeeld. Je mag hem beter houden. Je kan hem zo bewegen en zo. Jeetje, wat kicken. Oh, wow. How great, right? Jeetje, wat kicken. Vette, kicken. De laten we erin. Vet, hè? Hoe kick is dit? So, it's so cool, it's awesome, it's amazing, it's very, very, very good. Dan tof. En tof is ook een soort van great. We gaan weer kijken naar een paar fragmenten. Dat is heel tof om te zien. Ja, wat gaaf. Dat is echt heel tof om te zien. That's very great to see. Voordat we beginnen zou ik het heel tof vinden als jij even abonneert op dit kanaal. Voordat we beginnen zou ik het heel tof vinden als jij je abonneert op dit kanaal. Maar nu, voordat we verder gaan, zou ik het dus heel tof vinden als jij je abonneert op dit kanaal. De laatste, gruwelijk. En gruwelijk kan zijn negatief, gruesome en horrible. Een gruwelijke dood sterven. To die a gruesome death. Maar ook positief. En een voorbeeld was in een van mijn eerste video's hier op YouTube. En laten we kijken. Ik hoor je niet. Wacht, ik zet even de muziek uit. Ik zei, de video van gisteren is echt gruwelijk. Ik versta je niet. Zet even die stofzuiger uit. Ik zei, de video van gisteren is echt gruwelijk. Is she calling my last video horrible? Ja, dus Kim, jouw laatste video was echt gruwelijk. It was wicked. Of deze. Het stoort er nu uit. Zo, maar dit ziet er wel gruwelijk uit hoor. Ja. Zo, maar dat ziet er wel gruwelijk uit hoor. That looks wicked. That looks great. 3 slaapkamers en een gruwelijk grote tuin, want dat willen ze zo graag. 3 slaapkamers en een gruwelijk grote tuin. Dus hier gebruik je gruwelijk om groot te benadrukken. Een heel grote tuin eigenlijk. Een gruwelijk grote tuin. Trouwens, probeer dit te zeggen. Een gruwelijk grote tuin. Een gruwelijk grote tuin. Een gruwelijk grote tuin. En de laatste. Vet. Nou, ik vond het een gruwelijk inspirerend verhaal. Dat vond ik een gruwelijk inspirerend verhaal. Dus hier betekent het ook weer heel. Soort van, ik vond het een heel inspirerend verhaal. Ik vond het een gruwelijk inspirerend verhaal. Als laatste gaan we kijken naar nog een paar andere woorden die je zoals gruwelijk dus ook voor een adjectief kan zetten of voor een werkwoord kan zetten. Dus in plaats van dat je zegt ik vind deze mok heel mooi, kun je zeggen ik vind deze mok erg mooi, ontzettend mooi, onwijs mooi, mega mooi, super mooi, hartstikke mooi, vreselijk mooi, heel erg mooi,
Dus dit zijn woorden die veel gebruikt worden in de standaardtaal. En even over erg en vreselijk. Als je die dus in een positieve zin gebruikt, dan zijn ze positief. Dus heel mooi eigenlijk. Maar je kan het ook gebruiken in een zin als: oh, wat erg. Oh, ik vind het zo erg voor je. Oh, how bad. I find it so bad for you. Of wat vreselijk. Wat vreselijk voor je. Ja, dus je moet wel uitkijken met deze woorden dat ze ook negatief gebruikt kunnen worden. Het allerinteressantst is om nu nog een paar woordjes te leren die meer straattaal zijn. Bijvoorbeeld vet ook weer. Ik vind de mok vet mooi. Of rete. Ik vind de mok rete mooi. Reet is letterlijk your ass. Maar nu, ik vind hem rete mooi. I'm finding it very, very, very beautiful. Nog even iets anders voor de laatste voorbeelden. Bijvoorbeeld, dit boek is vet goed. Het is rete goed. Het is ook kapot goed. Kapot betekent broken eigenlijk. Zoiets broken good? Nee, het is kapot goed. Het boek is steengoed. En het boek is keigoed. En keigoed wordt eigenlijk vooral gezegd in het zuiden van het land en in Vlaanderen. Dus als laatste dit voorbeeld. En dat was daar waar dat je een foto moest nemen. En ze hebben dat keigoed gedaan. Dat hebben ze keigoed gedaan. Ze hebben het heel goed gedaan. Ze hebben het keigoed gedaan. Nou ben ik natuurlijk benieuwd naar wat jij van deze video vond. Vond je hem leuk of goed of interessant of juist slecht en stom? Of vond je hem gaaf, gruwelijk, cool, vet? Dus zet in de reacties wat jij ervan vond. En ook als ik een woordje heb gemist, als je nog een ander woordje kent of meerdere woordjes, zet die dan ook in de reacties. Nou, oké. Ik ben nu rete moe. Nee hoor, grapje. Maar ik ga wel stoppen met deze vette video. En als je nog meer Nederlands wilt leren met mij, abonneer je dan op dit kanaal. Als je deze video kei leuk vond, of rete goed, of iets anders positiefs, geef het dan een like, alsjeblieft. En dan zie ik jullie weer heel gauw in de volgende gave video. Doei!